In het reisdistrict Nikeri wordt er veel geïnvesteerd om de toerismesector tot bloei te brengen. Het Westdistrict, dat overwegend leeft van de reisbouw, moet nu ook in staat zijn om inkomsten te halen uit toerisme. Dat zegt districtscommissaris Witperkash Dulumsing. In dit kader zijn bekende plaatsen in Nikeri, zoals het Plein en Zeedijk, verfraaid. Ook culinaire producten van het reisdistrict moeten meer bekendheid krijgen, zegt de DC tegenover onze nieuwsdienst. Een van de dingen waar we ook heel erg trots zijn en dat eigenlijk ook gemaakt heeft dat des weekends en in de vakantieperiode dat Nikeri volloopt, is gastvrijheid van de Nikerianen, veiligheid van Nikeri. Bepaalde dingen waarin de stad kan dromen van dat het zo zou kunnen zijn in de wereld, maak je hier nog mee. Als u naar de markt bent geweest, zult u een hele hoop bronfietsers links en rechts gezien hebben. Met valhelm, met contactsleutel, alles. En niemand die daaraan stoort en niemand die daarnaar kijkt. Dat moet je maar proberen te flikken in de stad. Mag niet uit waar. Dan bent u Brahma zo kwijt. Idem dito auto. Je ziet mensen nog hier zo nonchalant zijn voor de supermarkt. Auto met contactsleutel en alles draaiende motor. En je ziet geen mens daar voor de winkel. In de stad haal je dat niet in je hoofd. En andere zaken, je gaat ook merken dat hier de huizen niet zo zwaar beveiligd zijn als in Paramaribo. Geeft al aan dat we hier anders leven. Dat als het gaat om zijn veiligheid hier anders zijn. De burgervader vertelt verder dat er gesprekken worden voorbereid met de Stichting Toerisme Suriname. Ook zullen Migipang en Apura verder gepromoot worden. Vooral de infrastructuur van en naar deze gebieden zal aantrekkelijker worden gemaakt. Nieuw in Nikeri is de middag Fatou op het Brasaplein vlakbij de markt, merkt Dulumsing op. En een van de nieuwe dingen die we ook hebben is onze vrijdag en zaterdag Fatou die we hebben. We weten ook dat stedelingen erop afkomen. Die hele parkeerruimte die u hier ziet wordt dan ook gebruikt als een soort uitgangscentrum. Het gebied Oost-Westkanaal is een food court geworden hier. Een openlucht food court. In de ochtenduren merken we niks, in de middaguren, 's avonds, dan komen ze. En vooral des weekends, dan loopt het nogal goed hier. En dat zijn dingen die aan het ontwikkelen zijn ook. En daar zijn dan vooral de Surinaamse toeristen die erop afkomen dan. En hoe hebben we dat ontwikkeld? Misschien is dat fijne van het zaak. Dus nadat ik in Nikeri ben gekomen, zijn die dingen die me opgevallen zijn. Als een buitenstander ben ik hier gekomen en die dingen zijn opgevallen, dacht ik van, dan moeten we dit gaan gebruiken en ontwikkelen. Omdat het doorgaans zo is dat de mensen zelf het niet zien wat ze hebben. Er is zo'n blind spot wat men noemt. Dus als je van buiten opkomt, dan valt dat op. En dat hebben we samen met de toenmalige GPC-benschop dan ontwikkeld. En ook verkocht in zijn persconferenties, dat gaat de veiligheidsfactor werd verkocht. En je zag de toename ook. En het logische gevolg was dat er enorm veel vakantiehuizen bij zijn gekomen. Nou, net wat we eigenlijk graag willen. Het gaat bij ons om de spin-off naar de lokale gemeenschap. Districtscommissaris Witperkash Dulumsing met wie onze nieuwsdienst heeft gesproken over de investering in de toerismesector.